Ik ga het eens even allemaal uitleggen hoor. Je moet even op die vandaan. Mensen van Silent Comedy. Zometeen krijg je een koptelefoon op je hoofd. Koptelefoon op je hoofd. En je kan op die koptelefoon kiezen voor 2 kanalen. Mogen we die koptelefoon houden? Nee, je mag de koptelefoon niet houden. De koptelefoon is van ons. Die geef je aan het einde weer terug. Welke kanalen krijgen we? Je krijgt er 2. Het ene kanaal dat is kanaal 1. En het tweede kanaal is het kanaal 2 is dat. Je kan kiezen wat je hoort. Je kan straks kiezen naar wie je luistert. Snap je? Koptelefoon pakken!